Een van de motorrieders heeft een brutsen ankel, de oren en hersenknierзing. Ze lezen beide in het MCL in Ljouwert. De bedoeling was dat de trein motorrieders oprieden zoenen naar een startstreep. Daar stopje zoenen. Dan zoenen ze van u een teken krijgen dat ze starten kunnen, een nijselkoor. Die start zoenen wij filmen. Het voortrieden van die trein motors. En dat wiert eigenlijk. En om onverklaarbare reden stop je er twee nevens de afspraken die het heel goed maken binnen. En de treden jouwt gas. En waarom? Ik weet het net. De jongen werd het omgeet. Die heeft een hersenkneuzing, is nog wat verward, zal ik wel wat door de medicijn komen. Dus wij hebben nog geen persoonlijk contact gehad met die jongens die in het ziekenhuis lezen. Het ongeluk heeft grote indruk maken in het dorp. Aanvankelijk was de sfeer heel erg mineur natuurlijk. Ik kwam om 7:30 naar de vergadering en ik trof de mensen van de organisatie en van Omroep Friesland daar aan. En allemaal hele verslagen gezichten. Toch is besloten terug te gaan met het programma. Er is nauw overleg geweest voor we het besluit genomen hebben met de familieleden, de echtgenoten van de jongens. En die waren allemaal in die zin positief van nou laat het maar doorgaan, maak maar een mooi integer programma. De uitsturing van Joert is wolle onpast en stiert helemaal in het teken van het ongeluk. Een van de treien motorrieders, die het net verwoenerrek is, vertelt wat er gebeurd is. Ik ried er in ieder geval heen en in één keer er valt een maat van mij leidt jongen mee en eentje verderop belandt in de sleer. En meer is er eigenlijk net van de zijde. Er is betiezing ontstaan hoe of de vergunningsvolume waren weer. Het dorp moest dit zelfs goed regelen. We hebben een algemene vergunning waarin we gebruik mogen maken van wegen, pleinen, openbaar groen en noem maar op. Mits we het in de oude staat terugbrengen. In eerste instantie dachten wij ook dat we hier nog een aparte vergunning voor hadden moeten aanvragen. Alleen de algemene vergunning is zodanig breed dat we alles hebben mogen kunnen doen wat we gedaan hebben. We hebben de weg afgezet, dat mocht, door middel van verkeersregelaars. Er was EHBO aanwezig, dat stond in de vergunning dat dat moest zijn. Vrij toegang voor alle hulpverlenende diensten, dat was ook aanwezig. En de enige fout die we gemaakt hebben is dat er niet gekentekende motoren aan hebben deelgenomen. Maar ja, het was op dat moment ook geen openbare weg, omdat die tijdelijk afgesloten was. De gemeente Achtkarspelen ziet er nog uit dat dit al hier klopt.